Het Jammerdal, het Jormerdal, is dus een gebied met heel veel historie. Maar hoe speciaal is de natuur nou hier, Tom? Nou ja, de natuur het heeft hier een droog element, maar ook een nat element, omdat er zoveel hoogteverschil zit. Dus waar je bovenop zie je eiken en beuken staan en onderaan zie je els en wilgen staan. En dat komt gewoon ja, omdat het water zoekt de laagste plek op en dus hebben we een heleboel water in het Jammerdal. We zitten hier echt op de grens van Venlo, dus verderop Ja, ik zie daar woningen. Ja, daar beginnen de eerste woningen van Venlo al. En dat zorgt er dus voor dat hier dus ook een enorme recreatiedruk op zit. Ja. Een heleboel mensen hier lekker komen wandelen, de hond uitlaten. Ja, en we zien dat wel, dat is natuurlijk mooi. Dat is fijn dat mensen genieten van de natuur. Maar we merken ook dat dat een druk op de natuur geeft. Ja, en zeker in deze tijd. Zeker in deze tijd. Ja, het broedseizoen is begonnen. Vandaar ook dit bord. Welkom in de kraamkamer van de natuur. Ja, en dat is het dus ook. Ja, we horen de vogeltjes fluiten. Ja, de reekalfjes die beginnen straks weer te komen. Ja, en die hebben gewoon rust nodig. Ja, dus je bent welkom, maar hou je aan de regels. Houd je aan de regels, hond aan de lijn. Gewoon lekker op de paden blijven. Ja, en dan kunnen ook deze diertjes gewoon mooi groot worden. Nou hebben we de rand zeg maar, van het Jormerdal bereikt. Ja. De wetlands. Ja, dit noemen we inderdaad de wetlands. Ja, de wet als een nat en lands als een land. Dus een nat land, nou en dat is het dus ook. Omdat hier een complete Jammerdal achter zit en dat Rijnterras, waar we het eerder over hadden, komt hier een heleboel regenwater valt op het Rijnterras en het gaat daarna in het grondwater. En komt daarna meestal ergens onderaan weer eruit. En dit is een van die plaatsen waar dus dat kwelwater, zoals we dat noemen, dat grondwater dat aan het oppervlakte komt, ja, die komt hier aan het oppervlakte. En dat zorgt ervoor dat het hier heel drassig is. Ik begrijp dat dit gebied gemaaid wordt. Ja. Dat gaat niet met een grasmaaiertje. Nee, zeker niet. Nee, hier moeten we echt speciale machines voor laten invliegen. En die machines, het lijkt een beetje op een pisteboelie, maar in plaats van een schuif ervoor dan een maaibalk. Ja, want ze moeten namelijk, omdat het zo drassig is, moeten ze hun gewicht verdelen. Dus ze hebben enorme rupsen en daarmee kunnen ze dan dus over het terrein heen rijden. Ja. En hun gronddruk is 10 keer lager dan die van ons. Dus op plaatsen waar ik niet kan staan, waar ik echt tot zover in de modder, daar rijden zij overheen. Waarom zeg je niet van laat het maar groeien? Nou, omdat het dan dicht groeit. Dan wordt het bos. Er zijn bepaalde plantensoorten die het juist in dit soort omgevingen heel goed doen. Ja, en als het te overwoekerd raakt, als er zelfs boompjes komen, dan hebben ze gewoon hun habitat niet meer. Hoe belangrijk zijn dan deze wetlands en het totale Jormerdal? Nou, het is een onderdeel van het groen rondom Venlo. Je ziet dat het Jammerdal is één deel ervan, maar natuurlijk ook het Zwartwater, de Grote Hei, Betanië, dat is net een nieuw gebied dat we aan het ontwikkelen zijn. Ja, dat allemaal bij elkaar, plus dan ook nog de Maascorridor waar de koeien aan de Maas staan. Ja, dat zorgt ervoor dat Venlo eigenlijk wordt ingepakt in groen. Ja. En dat de mensen daar ook heerlijk in kunnen recreëren. Het is een gedeuns overal in de school.